Straf voor corrupte agent in hoger beroep heeft een hoofdagent een extra straf gekregen. Het gaat om een hoofdagent Mercelia. Die was eerder al veroordeeld tot 30 dagen voorwaardelijke straf met een proeftijd van 2 jaar en een taakstraf van 120 uur. Daarbij komt nu dat hij de komende 3 jaar niet voor de overheid mag werken. De man heeft misbruik gemaakt van zijn positie. Dat is wat de rechter stelde. Het gaat om een zaak waarbij een werknemer 15.000 gulden van zijn werkgever heeft gestolen. Deze hoofdagent had die zaak in onderzoek en het geld werd door hem bewaard. Toen is hij naar de werkgever gegaan, ze hebben afgesproken in een restaurant en gezegd: ik wil dat geld lenen. Dus je krijgt het nu nog niet terug, maar later. Maar volgens de rechter heeft hij dat niet op een correcte manier gedaan. Als er dan een correcte manier is waarbij een agent dergelijk geld kan lenen. Eigenlijk is dat gewoon niet toegestaan. Maar het gaat ook nog om dat hij de persoon onder druk zou hebben gezet. En daarom mag hij de komende 3 jaar niet voor de overheid werken.